Afgelopen weekend vond in IJsselstein Tour de Ondernemer plaats, waarbij 45 ondernemers zich presenteerden aan het publiek. Dat doen ze op 14 verschillende hotspots. Zo hebben we ze gedoopt. Het zijn locaties verspreid door het hele dorp. En het laat zich misschien ook het best vergelijken met een hele grote openlucht open dag. En waarom is dit georganiseerd? IJsselstein bestond afgelopen jaar 100 jaar. Toen waren we voornemens om dit weekend te organiseren. Helaas hebben we het vanwege corona een jaartje uit moeten stellen. Maar van uitstel komt gelukkig geen afstel. En nu is het alsnog zover. En wat was het doel van dit weekend? Informeren op een laagdrempelige manier. IJsselstein is heel ondernemend. Zo'n 8 tot 10% van onze inwoners is zelfstandig. Dus dat zijn toch gauw 200 tot 250 IJsselsteiners die hun brood als zelfstandige verdienen, of als ondernemer verdienen. Dat was voor ons reden genoeg om de schijnwerpers te richten op de ondernemer. IJsselstein wordt vaak weggezet als agrarisch dorp. Deels klopt dat natuurlijk ook. Maar in de loop der jaren hebben we ook wel een switch gemaakt naar de maakindustrie. Bouwbedrijven, Roy Verstappen Metaal was onlangs genomineerd als ondernemer van het jaar in Venray. Dat is een heel mooi voorbeeld, denk ik. Zo zit er van alles wat tegenwoordig in IJsselstein. En het is goed om dat eens aan het publiek te tonen. Een van de bedrijven waar binnengelopen kon worden was Vitelia Voeders. Nou, het is 12 jaar geleden dat we voor de laatste keer een open dag gehad hebben bij Vitelia Voeders hier in IJsselstein. En dit was voor ons natuurlijk een hele mooie mogelijkheid om ons weer een keer in de kijker te zetten. Vitelia Voeders is een mengvoerbedrijf voor dieren, dus varkens, kippen, kalkoenen, die dieren echt in het groot. Dus we maken hier een 350.000 ton op jaarbasis aan voer onder Vitelia Voeders. Ook op het evenemententerrein van Raceway Venray was genoeg te zien. Nou, we hebben vandaag een Corvette Club op bezoek. En die hebben nou een parcours uitgezet wie het snelste rondje kan rijden. En die wordt dan straks gehuldigd. En wat heeft de afgelopen 100 jaar IJsselstein voor Raceway betekend? Ja, de eerste jaren natuurlijk niks. Maar wij hebben nou ongeveer vanaf 2012 hebben we dit circuit kunnen bouwen. En vroeger hadden we een ander circuit, dat moesten we dicht vanwege de natuur. Maar we hebben gelukkig wel een nieuw circuit mogen bouwen. Het heeft wel allemaal heel veel voet in de aarde gehad, maar het is toch gelukt. En ik denk dat het voor de sport heel belangrijk is dat het toch gebleven is. Als we dat niet gebouwd hadden, dan was die sport hier in de regio ook verloren gegaan. En wanneer is weer een groot evenement? We hebben tweede Pinksterdag weer een groot evenement. En we hebben nu tweede Paasdag gehad. Dat was heel druk. We hebben nog nooit zoveel bezoekers gehad als tweede Paasdag. Dus ik hoop dat het tweede Pinksterdag ook weer mooi weer is. En dat we dan ook weer enorm veel bezoekers krijgen. En is dit weekend nou ook geslaagd? Voor ons zeker. Het weekend begon vrijdag al met de businessdag. Waar de genodigden onder het genot van een hapje en een drankje konden genieten van een optreden van onder andere Rob Schepers. Enkele sprekers. Dat was sowieso een ontzettend mooie en geslaagde dag. Het ondernemersweekend op zaterdag en zondag, dus gisteren en vandaag, is ook geslaagd. Het weer mag op het moment ietsje beter zijn. Maar goed, voor vanmiddag zijn de voorspellingen beter. We hopen dat het publiek de weg naar IJsselstein ook vandaag weet te vinden.